The master of my CEO. Ooh. I was broken from a young age, taking my soak into the masses, writing my poems for the few that look at me, took to me, shook at me, feeling me, singing from heartache, from the pain, taking my message from the veins. Hallo allemaal, welkom bij weer een nieuwe video. Mijn kanaal Nicky Lasvot. En vandaag sta ik weer. Ik ga zeg maar vandaag een soort video. Ik ga dus vandaag een video opnemen over middelbare school. Het wordt niet een lange video, want ik heb er echt geen zin in en ik ben fucking verkouden. Dus ik kom net uit de school en ja, dus ik ga even een beetje mijn eerste tot mijn vierde jaar een beetje vertellen hoe en wat. Het kutting blijft iedere keer. En eventueel tips, maar goed. Mijn eerste jaar op de middelbare school was niet heel leuk. Omdat ik ontzettend onzeker was en ik wilde bij... Alles en iedereen wilde ik erbij horen, alleen gebeurde het niet. En dat maakte me dan dubbel onzeker of zo. Omdat ik er dus niet bij hoorde, voelde ik me zo ontzettend ellendig. Dat ik maar dingen ging verzinnen, zodat ik er een soort van bij hoorde of zo. Dus ik loog echt over van alles en nog wat. En ik ken mensen die precies hetzelfde hebben gehad. En ik noem geen naam, maar niet in de eerste hoor, maar wel mensen die ik ken. Of, maar goed, ik veranderde mezelf. Ik ging meer make-up dragen, omdat ik erbij wilde horen. Ik ging mezelf heel erg veranderen. Mijn make-up dragen, meer kleding dragen wat in was. Zover ik dat kan. Ja, de dingen moet je maar gewoon even negeren. Ik heb zin om heel met mijn hand zo. Zeg maar, daar heb ik geen zin in. Dus doe maar even zo. Dus dat eigenlijk. Dat was mijn eerste jaar. En ik kan je wel... Ik uit ervaring kan zeggen dat je gewoon jezelf moet blijven. En dan ben je maar gewoon even alleen. Als je maar gewoon... als jij van jezelf... houdt of zo, als jij van jezelf weet van joh, het is oké, ben dan gewoon je eigen, het klinkt heel gek, maar wees dan gewoon je eigen beste vriend. Gewoon, ga niet onnodig vrienden zoeken. Ga niet jezelf aanpassen, omdat je erbij wil horen, want dat werkt niet. Dan gaan mensen je juist van je afzetten en dan heb je straks gewoon nog steeds niemand. En juist als je een beetje jezelf bent, dan... komt wel goed. Mijn zusje die zit nu in het eerste jaar. Dus het is jammer dat ik nu met haar deze video op kon nemen. Want ik had zij het ook een beetje vertellen. En dan kon ik mijn verhaal en dan kon ik vergelijken. Want bij mij was mijn brugklasjaar echt verschrikkelijk. Maar bij mijn zusje gaat haar echt hartstikke goed. Dus die, het hoeft niet altijd dat je alleen bent. En dat je, maar het kan ook gewoon wel een vriend zijn. Zoals mijn zus, die heeft zusje. Die heeft... een heleboel vriendinnen, dus daar gaat het goed mee. Mijn tweede jaar was wel een stuk leuker. Toen ben ik van niveau veranderd en van klas, omdat ik mijn klas niet leuk vond. En ik was iets slimmer geworden of zo, want ik kwam op de middelbare school met LJO basiskader. En toen, dus dan mag je geen Duits volgen en als je basiskader doet mag je wel... in principe mag je wel Duits volgen. En dat mocht ik dus in het eerste half jaar niet. Toen deed ik het zo goed. Dus toen mocht ik wel Duits volgen. En heb ik zelfs geprobeerd TL HAVO te halen. Maar dat is me niet gelukt. Dus toen ging ik naar basiskader TL. En ik kwam daar echt een hele klas. Ik had echt hele leuke vriendinnen. Het was heel hecht of zo. En toen er dus verteld werd in de eerste van dat ik wegging, gelijk van yes, eindelijk is ze opgerold. En kijk, dan ga je wel met een gevoel van oké, niemand mocht mij. En ik hoop dat iedereen, natuurlijk de angst zat nog steeds in dat ik niet gewaardeerd wordt omdat ik zo ben. En ik denk dat die angst ook op de middelbare school heel erg was, omdat ik natuurlijk op de basisschool heel erg ben gepest. Dus ik denk dat daarom die angst er nog een beetje in zat. Maar goed, ik ben van basisschool naar andere basisschool gegaan en daar was het ook hartstikke leuk, maar toen was ik ook bang dat ik gepest werd. En brugklas was, je bent op een hele nieuwe school met allemaal nieuwe kinderen. Je doet alles anders. Je zit niet meer in één lokaal. Je hebt niet meer één docent. Je hebt niet meer, dat is anders. Je hebt niet meer vaste tijden pauzes. Ja, je hebt vaste tijden pauzes, maar het verschilt. Je bent later uit. Je bent of eerder uit. Of tegelijk,
Het is heel anders. En dat was voor mij heel erg wennen, denk ik. Maar ook omdat ik echt. Nou ja, ik was voordat ik naar mijn andere basisschool ging, zat ik echt diep in de shit. En ja, dus mijn brugklasjaar voelde bijna precies hetzelfde. En ik ben 5 jaar gepest, dus in 1 jaar is het dan best wel. Natuurlijk, het lag ook aan mezelf hoor. Maar omdat ik gewoon zo onzeker was, denk ik. Omdat ik het daarom niet leuk vond. Maar goed, in het tweede jaar was het echt hartstikke leuk. De klas was leuk. Ja, ik heb er best wel wat vrienden overgehouden. En ik zit nu met nog een meisje van mijn tweede en derde jaar zit ik nu nog steeds mee in de klas. En ik zat in derde ook meer met andere meisjes van mijn tweede jaar zat ik er ook in. Maar goed, daar kom ik even op. Als je begeven bij je tweede jaar, word je gekozen of dat je basiskader of TL gaat doen. Bij mij is het toen uiteindelijk TL uitgekomen. Dat is best pittig, want ik kwam van de LWO basiskaderklas. En dan ineens TL-klas, dat is best pittig. Omdat ik natuurlijk niet heel erg gewend was. Het derde jaar is heel anders. Je zit nog steeds wel met je eigen. Ja, je zit in een andere klas. Je hebt een andere mentor. Je krijgt allemaal PTA's. Dus het zijn een soort examenoefeningen. Zeg maar gewoon, ja, gewoon toetsen, alleen dan gebaseerd op examens. Gemaakt met opdracht uit examens. En die tellen dus ook een stukje zwaarder mee. En die zijn ook een stuk moeilijker. Dus dat is iets. En dan begin je met het eind van het derde jaar, als je TL doet, mag je dan je vakpakket kiezen. Dus dan, ik heb dan gekozen voor zorg en welzijn. Je kan dus uit 3 of 4 sectoren kan je kiezen, of profielen. Je hebt economie en ondernemen, je hebt koken. Je hebt, ja, je had landbouw, maar dat hadden we, maar blijkbaar niet. En je hebt dan zorg en welzijn, dus wij hebben dat 3. Ik heb gekozen voor zorg en welzijn, dan heb je biologie, Engels, Nederlands, gym. Duits heb ik. Ik heb een geschiedenis en aardrijkskunde. En heb dan ook nog maatschappij erbij. Dus dat zijn dan mijn vakken waar ik ook dus straks examen in ga doen. En daar ga je dan ook mee met dat vakpakket. Ga je dan naar je vierde jaar. En dan kom je weer in allemaal. Je komt in een instapklas, je hebt een andere mentor. En dan ga je met de vakken die je gekozen hebt. Ga je dan met allemaal andere kinderen zit je dan in de les? Bijvoorbeeld, ik zit met bio met 29 leerlingen en met. Ja, nee, wacht. Met mijn eigen klas is 29 leerlingen. Met bio zit ik bijvoorbeeld met 23 leerlingen van allemaal andere klassen. Wij hebben 4T4 klassen. En daaruit worden dan klassen ontstaan. Dus je hebt allemaal verschillende klassen soms. Het enige wat ik samen heb met mijn stamklas is bio, Nederlands, gym en aardrijkskunde. De rest verschilt, heb ik allemaal verschillend. Dus Duits zit ik niet samen met mijn stamklas. Ik heb niet geschiedenis met mijn stamklas. En ik heb geen bio met mijn stamklas. Ja, maatschappij heb ik dan ook met mijn stamklas. Maar voor de rest heb je allemaal apart. Examenjaar. Het begint vrij rustig. Maar ik zit nu in een hele hectische. Nou ja, het is nu ook wel weer rustig. Maar eind van het jaar wordt het steeds hectischer. En dan heb je echt van, oh shit, het is nog maar zo kort. En dat realiseer ik me nu. In het begin van het schooljaar heb je dat niet echt door. En op een gegeven moment heb je dat echt door van, oh shit, het is allemaal zo snel. Examens al bijna. Over 3 weken heb ik al mijn examens. Dus ja, dat wordt nog wat. Maar goed, ik hoor van iedereen dat ze er wel vertrouwen hebben. Dat is wel goed, denk ik. Maar goed, en natuurlijk met je gala. Je hebt natuurlijk in je video heb je ook gala. En ja, dat zeg maar. Dus ik vond het altijd het tweede vond ik het leukst en de eerste en de derde niet zo. Het vierde jaar vind ik ook niet zo, want ik heb niet echt een hele hele leuke klas. Ja, mijn stamklas vind ik niet zo heel leuk. Ja, er zitten wel leuke mensen tussen hoor, maar dat is nog niet eens de helft. Ik heb maar een kwart mensen die ik echt leuk vind. Dus en dat zijn er niet zoveel. Ik heb maar echt 5 of 6 mensen die ik echt, echt aardig vind in de klas. Waar ik ook echt mee kan opschieten. Ja, ik heb wel aardige meiden in mijn klas. Maar daar kan ik niet echt mee overweg of zo. Ik wil geen namen noemen, maar. Ja, zo, ik vind iedereen wel hartstikke aardig. Maar niet. Ja, van de meiden dan vind ik iedereen eigenlijk hartstikke aardig. Maar voor de rest. De jongens zijn verschrikkelijk. Ik wil dan eigenlijk liever dat ik mijn derde jaar klas weer terug heb. Die jongens waren leuk. Die waren irritant, maar leuk. Zeg maar. En ik heb nu jongens in de klas die zijn alleen maar irritant. En
ja, ik zit in een examenjaar, dus dat is niet zo. Dat ik liever dat ik af en toe met die jongens aan mijn voorklas kan lachen. Ik zit met wel een paar jongens van daar zit ik met bio en met Duits. Maar ik mis die jongens wel soms een beetje. Omdat daar kon je gewoon gezellig mee lachen. Docenten snapten dan ook de grapjes. Tuurlijk, bij moest het klaar zijn. Bij aardrijkskunde bijvoorbeeld moest het echt heel snel. Of bij Duits vond ik ook helemaal grappig. Bij Duits, ik ga geen helemaal noemen, maar ze hadden een keer, volgens mij een aardappel of zo hadden ze gejat en hadden ze dan iemand door de klas gegooid. En dat vond ik dan wel grappig. Of ze hadden een keer, want ze in mijn klas had een docent opgesloten. En die docent vond het zo erg dat hij dus toen ons had opgesloten. En dat we toen met zijn hele klas na moesten blijven. Want niemand wilde zeggen wie het had gedaan. En ik wist wel wie het gedaan had. Maar ik dacht, ik ga niet zo zijn om te zeggen van joh, dat is niet aan mij. Ik ben niet zo lullig die zegt, ja, hij heeft het gedaan. Zo kan ik gewoon niet zijn. Dus ja, zo ben ik ook gewoon niet. Dan maar in Nieuw-Zeeland blijven. Dat is niet het ergste. Mijn moeder was zo boos, maar mij niet. Dan maar in Nieuw-Zeeland blijven. Dan iemand snitchen en dat je dan de hele klas tegen hebt, weet je. Zo ben ik niet. Of met wiskunde alles een bak hout, zo'n plankje van hout, alles dan ingepakt voor de wiskunde docent. En dat vond ik helemaal leuk. Dat was dan wel leuk. Of met hadden ze een app. Konden ze digibord uit en aanzetten. Nou, dat vond ik ook leuk. Weet je, dat is leuk. Maar die jongens in mijn klas zijn zo verschrikkelijk irritant. Het is gewoon zielig. Ik heb een vriendin van mij, die wordt iedere keer bijvoorbeeld met aardrijkskunde hebben het over de stomste dingen. En dan gaan ze dan haar naam voor gebruiken. Of jongens die tikken iedere keer op haar rug of op mijn rug. Ik denk van, we zitten niet meer in de kleuterklas. Maar goed, het is, aan de ene kant is het grappig, maar dan denk ik van, ik had liever dan mijn derde jaar jongens in mijn klas. Maar ja, die waren leuker. Die hadden tenminste humor met stickies en zo. Ik ging helemaal stuk. Kijk, dat is dan leuk. Maar ik heb gewoon geen één jongen in mijn klas die zo geniaal is. Gewoon geen. Ja, wel eentje. Maar die is ook tegelijkertijd heel irritant. We weten niet waar de grens ligt, zeg maar. En die jongens hadden op een gegeven moment oké, het is nu wel genoeg. Nog steeds niet helemaal. Maar over het algemeen werden wel oké, dit is de grens en nu moeten we stoppen, jongens. Maar ja, bijvoorbeeld onze mentor uit T4, die is uit onze groepsapp gestapt. Omdat het is gewoon, gelijk allemaal stickers. Waarvan ik denk echt dan, jongens, zo kan je gewoon niet zijn. Die stickers, nou ja, sommige zijn wel leuk. Maar dan denk ik van, nee, gewoon nee. Maar goed, laten we de video afsluiten voor vandaag. En dan zie ik jullie. Dit is jullie zondag. En dan ga ik volgende week wel weer. Of misschien morgen nog een video opnemen. Ik weet nog niet. Ik weet nog niet wat voor jullie ik ga nemen. Ik weet het echt nog niet. Sorry trouwens dat ik iedere keer die video's die ik geüpload heb. Of geëdit heb, niet kan uploaden. Ik heb nog wel gekeken met een vriendin. Met een vriendin. Van joh, wat kunnen we daar aan doen? Maar ik probeer het nog één keer. En als het dan weer niet goed gaat. Heeft ze gezegd, nou appen we dan maar. Dan gaan we dat regelen. Maar goed, ik weet dus nog niet wat voor video ik volgende week ga doen. Maar dat zien jullie volgende week wel. Dat hou ik nog even als voor. Ja, ik wil eigenlijk gaan vloggen. Maar ik denk, misschien niet. Ik weet niet, want ik moet natuurlijk wel leren en werken en zo. En dat is niet heel leuk als ik ga vloggen van, ja jongens, ben nu aan het leren. Volgende dag, ja jongens, ben nu weer aan het leren. Maar goed, ik ga natuurlijk wel Koningsdag vieren en zo. Dus ik weet niet of dat ik ga. Misschien wel trouwens, misschien film ik wel in mijn Koningsdag. En dat ik die week daarna, ik moet ook nog mijn galeer kopen natuurlijk. Ik weet het niet jongens. Ik ga jullie niet meer nemen naar hoe ik mijn galeer ga kopen, want dat hou ik nog even geheim. Misschien ga ik wel met gala vloggen, of is dat niet leuk? Nee, ik denk dat het niet heel erg leuk is. Maar goed, dat was de video. Abonneer eventjes. Laat een reactie achter in de comments. Laat een reactie achter daar beneden. God. En laat me eventueel weten wat voor video je volgende week wil zien. Het moet niets met geld te maken hebben, want ik ben eigenlijk een beetje plut. Dus, maar goed, dat dus. En volg me op Instagram en Twitter, staat allemaal in de beschrijving. En dan hoop ik dat deze wel geëdit kan worden. En edit is geen moeite, maar het uploaden daarvan, dus dan, dat doet hij niet. Dus ik hoop dat deze het wel doet. En anders krijgen jullie de ongeëdite video. Dus dat wil ik eigenlijk jullie niet aandoen, want dat is gewoon echt heel skeer.
dat zeg ik zelf, ja. Maar goed. Dat was het voor vandaag. Dankjewel voor het kijken. Abonneer. Doe de blauwe duimpje omhoog. Laat een reactie achter. En volg me op Instagram, Twitter. Dankjewel.